wel om hier te zijn, om samen met ons te vieren dat Pacho, onze vriend, naar een betere leven is gegaan. Pacho is naar de beste wereld nu. Pacho is waar je niet kan lijden, waar je alleen maar gezelligheid kan hebben, waar je alleen maar kan lachen, waar Pacho van houdt. Goedenavond, welkom en we gaan zo direct beginnen. His eyes is so the sparrows, and I know He watching over me. His eyes is on the sparrows. E.O. Tracara, het andere gezicht, was onder andere door de hulp van Pacho een zeer bekend en een zeer goed beluisterd radioprogramma. De uitzendingen vinden plaats iedere zondag via Stadsradio Almere, Omroep Flevoland en via het World Wide Web. Op zondagavond was dat een van de meest beluisterde radioprogramma's in Nederland, met een marktaandeel van 4%. Dat is ongelooflijk veel. Ik heb hem nog een mail gestuurd. Ik zeg, Pacho, wat hij zei. Ik heb maar 1 telefoonnummer van jou. Je moet me 3 telefoonnummers geven, want als ik je wil bereiken voor een interview, moet ik je overal kunnen bereiken. Ik heb het doorgestuurd naar hem. PachoShowbiz@hotmail.com. Heb ik het naar hem gestuurd. Ik zei, dit zijn mijn telefoonnummers, Pacho. En wanneer ik op Curaçao ben in augustus, no stato pa otro. Dat had niet gemogen. Ik ga hem niet op Curaçao ontmoeten. Waar ik wel zeker van ben, dat ik Pacho ooit eens een keer weer tegen zal komen. Want waar Pacho nu is veel beter dan hier. En op je mens nemen wij geen afscheid bij het overlijden. Wij zeggen, Pacho, Drumidoshi, Iteawero. Pacho is een voorbeeld geweest van ons Antilliaans gemeenschap in Nederland. Alle verhalen die over Pacho hoort, zijn positieve verhalen. Dus mensen, laten we gewoon een voorbeeld van Pacho volgen. Laten wij ons Antilliaans gemeenschap een goede naam geven. Ik geloof zeker dat Pacho het gewenst zou hebben. Pacho, rustig. Siya kami ang forsa de tiyan ang duro, kutabini, iku bon Dios, lo tumaposo din su reino, iku et lo sosegana paz. Amen. I could steal one final glance, one final step, one final dance with him. I play a song that would never ever end. 'Cause I love, love, love to dance with my father again. Pacho, nel momento na aquilo bota harini paso bosak, umaguli hopi di poesia, pero bosaku di emotion Pacho, si hari, sempre nos lo che d'accorda ribabo, maniera bota bisa, perseverar, nos lo si perseverar, Pacho, per después. Hoeveel hij voor mij heeft betekend en hoeveel ik van hem hou. Want ik krijg geen tweede kans meer. Ik ben hem nu voor altijd kwijt.
Dus zeg alsjeblieft, als je echt van iemand houdt, zeg het nu. Wacht geen dag, wacht geen uur, wacht geen minuut. Doe het nu. Want voor je het weet, ben je hem of haar ook kwijt. Dank jullie wel voor jullie aandacht. In de kou sta ik te wachten, kus me gauw. Ik sta te smachten, dans met mij. Ook deze nacht is zo voorbij. Ik was zo blij. De enige wat ik kon tegen hem zeggen: pap, ik hou van jou. En hij zei tegen mij: ik hou zoveel van jou, Kimberly. Omdat je bent de enige dochter die me zoveel waarde geeft in mijn leven. Maar vanavond wil ik je zeggen, papa, want ik kreeg nooit de kans. Ik ben geslaagd. Ik ben geslaagd en dat was altijd wat je wou. Dank je. Een groot applaus voor Kimberly. Hij weet het. Hij weet dat je geslaagd bent en hij is heel trots waar hij is. Sandra, ik moet je dit vertellen. Ik kon me nooit voorstellen dat ik verliefd zou worden op een Makamba. Maar ik ben smoorverliefd, Sandra. En ik vertel je, zij is zo goed voor mij. Zij heeft mijn leven georganiseerd. Zij heeft me op pad gebracht. Zij helpt me met alles. Zij verstaat geen woord papiamento. Maar als je haar naast mij ziet, als ik alles doe in het papiamento, dan denk je zeker dat zij alles begrijpt. En het mooiste, ik heb een extra dochter gekregen, Sandra. Sandra, ik heb een extra dochter gekregen. En toen die dochter hem een klein kindje gaf, Pacho die belt nooit hoor. Pacho die stuurt me een sms en dan zegt hij tegen mij bellen. Bel van die telefoonnummer van je werk, zegt hij tegen mij. Hi schatje, hoe gaat het met je? Ik zeg, ik lig in mijn bed, ik ben niet zo lekker. Oh, wat heb je dan? Ik zeg, ik mis je gewoon. Ik zeg, je bent jarig, vorig jaar was je 50 en nou kan ik je helemaal niet echt zoenen. Ja schat, ik lag ook net in mijn bed. Ik heb net gegeten, ik moet vanavond weer werken en ik ben ook even aan het uitrusten. Ik zeg, oh schat, ik hoop dat er ooit een moment komt dat we elkaar weer gaan ontmoeten. Schat, geloof me, ik zal alles in werk stellen om zo gauw mogelijk bij je terug te komen. Want echt, je bent het mooiste wat mij overkomen is. En ik wil je niet kwijt en ik kom zeker en zeker terug. De volgende dag, toen zei hij nog van, nou schat, ga lekker slapen. Als het niet goed gaat, bel de dokter. Ik zei tegen hem, ja schatje, doe jij ook rustig aan. Heb nog een hele fijne avond vanavond met je vrienden. Ik spreek je morgen. Hè schatje, ik hou van je. Tot morgen. En dat waren dus de laatste woorden. Oh schat, ik ga je zo missen. Bedankt voor al je liefde, warmte, humor, vrolijkheid, de aandacht. De dankbaarheid van jou aan mij. Dat mij ook heel goed deed. Ik hoop, liefde, dat het goed met je gaat. En dat je vrede daarboven bij je vader en moeder bent. Blijf over ons waken. We zullen je nooit vergeten. Ik hou van je. Rust zacht, lieve schat. Dankjewel. Dankjewel, Agatha.